De aangehouden man is de persoon die te zien is op beelden die de politie heeft vrijgegeven in Opsporing Verzocht. Daarop rijdt de man vermoedelijk op de fiets van Xavier. We hebben meerdere malen oproepen gedaan via onze eigen kanalen in de media, maar ook in Opsporing Verzocht. Onlangs hebben we ook beelden daar laten zien van een fietser die daar in de buurt was, diezelfde nacht dat Xavier om het leven is gebracht. En we verdenken de persoon die we hebben aangehouden ervan die fietser te zijn. De 19-jarige Xavier werd op 12 mei vorig jaar door zijn moeder als vermist opgegeven. Een week later werd zijn lichaam gevonden in een bosperceel in Sittard. Hij blijkt door een misdrijf om het leven te zijn gekomen. Politie en justitie hebben maandenlang intensief onderzoek gedaan. We hebben digitaal en fysiek buurtonderzoek gedaan, tientallen mensen gehoord, honderden uren aan beeldmateriaal teruggekeken, DNA-onderzoek gedaan, zoekingen gedaan, heel veel oproepen in de media en bijvoorbeeld ook in programma's als Opsporing Verzocht. Nou, dat heeft ontzettend veel tips en informatie opgeleverd en dat alles is ook meegenomen in het onderzoek en heeft ertoe geleid dat we dus deze persoon hebben kunnen aanhouden. Dus uiteindelijk heeft niet één tip tot de aanhouding van deze man geleid, maar meerdere tips. Nou, alle informatie die we hebben gekregen, nou, dat is allemaal meegenomen in het onderzoek. En of daar precies één tip de doorslag in heeft gegeven, ja, aangezien de verdachte in beperking zit, mogen we daar niet meer over kwijt dan ja, dat er heel veel informatie is gedeeld en dat allemaal is meegenomen in het onderzoek.